Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Verder. We lezen dit als Vedur, maar eigenlijk wordt het uitgesproken als Verder. Eerst en vooral wil ik zeggen dat dit spelletje twee grote modi heeft. Namelijk eerst en vooral een basisspelletje en ten tweede een uitgebreider spelletje. We gaan eerst de regels overlopen van het basisspelletje en pas daarna gaan we over naar de toch wel iets complexere versie van het spel. We zien hier alle componenten. Enkele dingen hebben we niet nodig voor het basisspel. Dat zijn eerst en vooral deze paarse kaarten. Dus al deze paarse kaarten met deze achterzijde, die gaan al onmiddellijk uit het spelletje. En ook deze verschillende 4 spelerssymbolen, een wolk, een regen, een zonnetje en een wind, die gaan al uit het spel. Ziezo. Ik ga het spel ook opzetten voor 2 spelers. Voor 2 spelers heb ik maar 1 zo'n bord nodig. Dus dat gaat er ook al uit. En gaan we gebruik maken van de gele en de rode speler. Dus de andere componenten mogen hier ook uit beeld verschijnen. Voor 2 spelers heb ik ook maar 3 dobbelstenen nodig. Ziezo. En natuurlijk ook slechts 2 van onze 4 personages. Dus we hebben hier verschillende personages. We hebben hier Loftur de Naturist, Fritmi de Dreamer, Urdur de Animalist en Gary de Runecaster. Dus ik heb enkel de kaartjes nodig van de rode en de gele speler, als ook deze dorpen die daarbij horen. De spelers krijgen ook de kubussen in hun kleur. En dan leggen we het deksel van het spel open, dat eigenlijk onderdeel is van het spel. Alle weertegels worden geschud, dan worden er voor een 2-spelerspel 14 hier gelegd, voor een 3-spelerspel 16 en voor een 4-spelerspel 18 tegels. De tegels die overschieten, die gaan gedekt terug in de doos. Dan hebben we hier ook nog onze Common Weather Cards, die we shuffelen en die we hier op deze plaats leggen. Let op, deze onderste 4 vakken worden in het basisspel niet gebruikt. Ik, de rode speler, leg mijn scorefiche hier, als ook de gele speler, die natuurlijk tegen mij strijdt. Daarnaast hebben we nog ons schildtoken en dat leggen we hier gewoon op ons spelersbord, op ons dorp eigenlijk. En hier is onze kerel met onze kubussen. Dit is de kaart van de startspeler. Die blijft altijd bij dezelfde speler liggen, want dit is van belang op het einde van het spel. Daarnaast krijgt elke speler ook nog 12 basiskaarten. Je kan deze herkennen aan het schild hier onderaan in een specifieke kleur. Deze stapel die gaan we schudden en die leggen we hier links van ons dorp. Dan trekken we daarvan 3 kaarten en dan trekken we ook nog 2 kaarten van hier deze stapel en deze kaarten hier die ik nu in mijn hand heb, die vormen dan mijn starthand. En 5 kaarten is steeds het aantal kaarten dat je op het einde van je beurt opnieuw in handen krijgt of waarmee je dan je ronde begint. Er worden dan 3 weertegels getrokken. Deze worden dan op deze manier geplaatst, zodat er naast kubusjes kunnen komen. En we hebben 3 tegels, dus we hebben 3 dobbelstenen. We rollen deze en deze komen dan willekeurig daarboven te liggen. En dan zijn we klaar om het spelletje te beginnen. In het standaardspel of in het basisspel kan je enkel 3 acties uitvoeren. En die 3 acties die staan eigenlijk op het dorp. Een eerste actie is bijvoorbeeld deze, dus ik leg mijn schild daarop. En dat wil zeggen dat ik 4 kaarten hier op het spelersbord zal verspreiden. Ik zeg 4 kaarten, maar ik bedoel minstens 1 kaart en maximaal 4 kaarten. Als ik dan bijvoorbeeld deze zou doen, ik leg hier een zon, ik leg hier nog eens 2 zonnen bij, dan heb ik nog een vuur nodig, maar dat vuur heb ik jammer genoeg niet in mijn hand.
Dan kan ik hier ook nog 2 regens plaatsen en eventueel nog een regen daarbij doen. Dan ga ik kubusjes leggen, dus ik heb hier 3 zonnen gelegd. Als ik de kubusjes hier plaats, dan kan je ook zien welke kaart ik heb afgelegd. Dit is belangrijk voor een puntentelling voor wanneer een tegel afgewerkt wordt. Ziezo. En dan is het de beurt aan de volgende speler. Wat zijn dan de andere 2 acties? Wel, als ik bijvoorbeeld deze actie zou kiezen, dan wil dat zeggen dat ik 3 kaarten mag trekken, maar ik trek die 3 kaarten van deze stapel en niet van mijn eigen dek. Het maximum aantal kaarten in je hand is 10 kaarten. Als je dan 9 kaarten zou hebben, mag je slechts 1 kaart daarbij trekken. Als het dek op is, dan ga je natuurlijk de discardpaal shuffelen en dan creëer je zo een nieuw dek. Wat wil deze actie zeggen? Wel, je gaat tot maximum 2 kaarten leggen en minstens 1 kaart tot een maximum van 2 kaarten van het dek nemen. Hierbij moeten we zeker en vast vermelden dat je niet 2 keer dezelfde actie na elkaar mag doen. Het kan dus bijvoorbeeld niet zijn, ik ga 4 kaarten leggen en wanneer je opnieuw aan de beurt bent, opnieuw 4 kaarten leggen. In deze beurt zijn er geen tegels vervolledigd, dus ik mag mijn hand bijvullen tot 5 kaarten. Dus dit gebeurt van mijn eigen dek. En dan mag de volgende speler. Ziezo, de gele speler is nu aan de beurt geweest. Dan is het bijvoorbeeld weer aan mij. Ik ga ervoor kiezen om 2 kaarten te trekken en om 2 kaarten op het bord te leggen. Ziezo. Ik kan met de kaarten die ik in mijn hand heb, dit is een joker, kan ik deze tegel vervolledigen. Alhoewel dat mij niet zoveel zou opbrengen. Dus ik ga zien of ik toch niets anders heb. Nee, maar bij wijze van voorbeeld zal ik het toch maar doen. Ziezo. Dan een rode kubus gaat naar hier. En ik kan bijvoorbeeld ook deze kaart afwerken. Dit zijn dan mijn 2 gespeelde kaarten. Dan is het eigenlijk het einde van mijn beurt. En dan gaan we zien of dat er tegels volledig gemaakt zijn. Eerst en vooral ga ik het hebben over deze. Het is eigenlijk zeer simpel, de puntentelling. Het zijn allemaal kaarten van mij, dus 4 punten plus 1 punt. En ik heb de tegel afgewerkt, dus ik krijg daarvoor nog 3 punten extra. Dus dit geeft mij een totaal van 8 punten. En dan plaatsen we onze fiche zoveel plaatsen verder. De kaarten die krijgen we terug en die komen dan op onze aflegstapel terecht. Ik ga mijn dorp iets lager leggen. De kubussen die komen ook terug. En de weertegel die ik heb vervolledigd, ja, die komt ook bij mij te liggen. Hier komt uiteraard een nieuwe weertegel, ziezo. En dan schud ik met de dobbelsteen, of rol ik met de dobbelsteen beter gezegd. En dan is dat de nieuwe weertegel en de nieuwe bonus voor als we een weertegel afwerken. Deze tegel is ook afgewerkt. Geel scoort hierbij 2 punten, maar die ontvangt de bonus niet. Ziezo. De kaarten van de gele speler die gaan terug naar zijn aflegstapel, als ook de kubussen. Aangezien ik de tegel heb afgewerkt, ontvang ik wel de weertegel. Deze kaart was ook 0 punten waard, dus die levert mij geen punten op. We zien wel dat op de dobbelsteen nog dit symbool staat, en dat is eigenlijk hetzelfde symbool als deze kaart. Als je die tegel dan zou vervolledigen, dan ontvang je 2 punten per kaart die jij gespeeld hebt in die stapel of in die tegel. Het andere symbool is het schildje, en dat zijn eigenlijk je basiskaarten. Opnieuw 2 punten per kaart van die gescoorde tegel. Om dan de beurt toch volledig af te werken, nieuwe weertegel, rollen met de dobbelsteen en ziezo. Het spel gaat zo door tot wanneer alle weertegels hier uit het spel zijn, wanneer er een weertegel gescoord is en niet opnieuw kan aangevuld worden. Op dat ogenblik stopt het spelletje en gaan de kaarten die er al liggen
nog tellen als punten voor de spelers die ze gelegd hebben. Dus ik krijg bijvoorbeeld op dit ogenblik nog 5 punten erbij. Wanneer de endgame getriggerd wordt, dus wanneer er geen tegel meer kan aangevuld worden, krijgt iedereen toch nog zijn beurt tot aan de eerste speler. Daarom dat deze kaart ook niet van plaats mag veranderen. Zoals gezegd leveren de gespeelde kaarten nog extra punten op. Elke gescoorde weertegel, daarvoor krijg je nog 1 extra punt. En degene die de meeste punten heeft gescoord, die wint het spel. In het geval van een gelijkstand wint de speler die het meeste weertegels gescoord heeft. En als er dan weer een gelijkstand is, dan delen beide spelers de overwinning. Op die manier speel je het basisspel van verder. Als je wil overgaan naar de Advanced Game, dan gaan we eerst en vooral deze paarse kaarten bij het spel voegen. Dus we nemen onze gewone kaarten. Deze was ook van dat dek. En deze ook. Ik ga zien in mijn basishand. Ja, daar liggen er ook nog 2. Ziezo, ik voeg al deze kaarten samen. Ik ga daar eens goed mee shuffelen. Hopelijk goed mee shuffelen. Ondertussen bij een basisspel beginnen we hier op vakje 0. Maar als we de Advanced Game doen, dan beginnen we op 5 punten. En waarom dat is, dat zal wel zo dadelijk duidelijk worden. Ziezo, dus de stapel is geschud. Dan vullen we hier de reeks kaarten aan. En ik heb ze niet zo goed geshuffeld, want het zijn allemaal paarse kaarten. Ik ga voor de wille van de review, of van de spelletleg beter gezegd, toch enkele andere kaarten ertussen nemen. Ziezo. En dan mag deze gewoon blijven liggen. Onze basiskaarten die worden weer bij elkaar genomen. En onze weertegels, die plaatsen we weer in het midden. Toch verschilt het aantal. Als we nu met 2 spelers spelen, dan zijn er nu 16 tegels, bij 3 spelers 20 en bij 4 spelers 24 tegels. We hebben ook onze andere weertegel nodig, ziezo. En ons stadje wordt omgedraaid. We plaatsen die weertegel alleszins al hier en ons schild dat we daar juist gebruikt hebben langs deze kant. Onze speler die draaien we ook aan die kant en dan zijn we zo goed als klaar om ons nieuw spelletje te beginnen. Dus opnieuw, die tegels worden aangevuld, er wordt gerold met de dobbelsteen, ziezo, dit blijft hetzelfde. De benamingen in het regelboek zijn ook lichtjes verschillend. Deze stapel die wordt nu het omendek genoemd en de 4 kaarten die hier zichtbaar zijn, die worden de source genoemd. Deze paarse kaarten, dat zijn eigenlijk elixirs en van het moment dat je ze in je hand hebt, mag je die ook gewoonweg spelen, zonder een extra actie eigenlijk, maar deze komen dan terecht hier op de discard pile. Dus opnieuw trekken we 3 kaarten van ons eigen dek en dan 2 kaarten van ons omendek en dan zijn we opnieuw klaar om het spel te spelen. En zoals je kan zien heb ik hier al enkele paarse kaarten in mijn hand. Het grote verschil is hier deze weertegel of deze weervisje. Hierdoor kunnen we maar liefst 7 extra acties doen en van die 7 extra acties zijn er 2 eigen aan de kleur aan de speler. Dus deze 2 gekleurde acties, deze zijn niet beschikbaar voor de andere spelers. Als we dan zo'n actie willen uitvoeren, dan gaan we deze tegel gewoonweg op die actie plaatsen. Net zoals de vorige keer, niet 2 maal dezelfde actie. De basisacties met ons schild, die verschillen wel een beetje van het basisspel. Dit betekent, ik zal het een beetje omhoog leggen, dit betekent 3 kaarten spelen op het bord, dus in plaats van 4 kaarten slechts 3. Dit wil zeggen tot 3 kaarten nemen van het source deck, dus van deze. Dit betekent minstens 1 en tot 3.
Want minstens 1, als je deze neemt, dan moet je daar ook een kost voor betalen. In dit geval 0. Als je bijvoorbeeld deze neemt, dan moet je daar 1 voor betalen. En 1 wat? Wel 1 victory point. Dus je gaat hier ook achteruit. Daarom dat je ook begint met 5. En deze is opnieuw een combinatie van de twee. Je speelt 2 kaarten en je neemt 2 kaarten van het source deck. Dus laten we veronderstellen dat ik deze 2 kaarten neem. Ik ga er 2 op achteruit. Ziezo, dit was dan mijn beurt. Ik kan dan nog kiezen voor een eventuele andere actie en deze schuiven dan door. Zoals gezegd, deze paarse kaarten mag ik ten allen tijde spelen. En sommige zijn one-time use, bijvoorbeeld deze. Deze komen op de discardpile terecht. En hier zien we rechts een oneindigheidssymbool. Wel, tot 2 kaarten mag ik hier boven mijn speelgebied leggen, zoals je hier ook kan zien. En deze zijn dan actief. Wat de verschillende kaarten willen zeggen, dat staat mooi uitgelegd hier in het regelboek. Dus deze zijn de one-time use en deze zijn degene met het oneindigheidssymbool. Hier aan de achterkant van het regelboek zien we ook de verschillende acties uniek voor de spelers. En hier zien we ook nog de verschillende nieuwe acties voor onze advanced game. Om ze even snel te overlopen, als je kiest voor deze Spirit Action, dan mag je 2 kaarten uit je discard pile nemen en in je hand stoppen. Als je kiest voor deze actie, dan mag je 1, 2 of 3 kaarten trashen, dus dat wil zeggen uit het spel doen, en mag je 1, 2 of 3 kaarten uit je deck weer bijvullen. Als je kiest hier voor dit symbool, dan mag je eigenlijk al je kaarten gewoon hier in je discardpile stoppen en gewoonweg een aantal nieuwe kaarten trekken tot aan 5, tot aan het basisaantal. Dan kan je ook nog dit doen. En dat zorgt ervoor dat de source replenished wordt. Dus alle kaarten die hier liggen, die gaan naar de discardpile en die worden dan opnieuw aangevuld. Voor de rest gelden weer dezelfde regels. Als een tegel gescoord is, dan kijken we hier naar het aantal punten die de kaarten opleveren. Zoveel plaatjes gaan we vooruit. En het einde van het spel wordt opnieuw ingeluid wanneer al de tegels hierop zijn en wanneer er geen tegel kan aangevuld worden. Dan wordt opnieuw gespeeld tot wanneer het aan de eerste speler is. De eerste speler gaat uiteraard zijn beurt niet meer afwerken en dan worden opnieuw de punten geteld. Dus op dezelfde manier van hier het scorespoor, als ook de gespeelde kaarten die hier eventueel zouden liggen en de gescoorde weertegels. Er zijn ook sommige elixirs die ervoor zorgen dat je meer punten kan scoren door deze weertegels. Ja, daar moet je dan gewoonweg rekening mee houden. Ziezo. Dit was onze review van het spelletje Vedder. Als je graag deze soort content ziet, vergeet dan niet om deze video te liken of om te subscriben op ons kanaal. Je helpt ons hier degelijk wel mee. Bedankt om te kijken.